bonjour, goedemorgen mijn broeders en zusters. Bonjour nabandeko basi mibali. Ik wens jullie nog een fijne zondag. Nazali souhaiter bien susu dimanche malam. We prijzen hier voor deze gelegenheid die heeft ons nog gegeven. Tokumisi nzambe pona opportunité oyo ayebi na kopesa biso lisusu. Dat we mogen nog deze zondag samen mogen zeggen wat hij aan ons toe wil zeggen. Ensemble pe tokoka koloba lisusu na dimanche lelo oyo ye alobi na biso toloba. We prijzen hier want het was niet zo makkelijk. Nakumisi nzambe parce que ezalaki facilité. Ik had zo moeilijke deze avond. Na passé butu moko malamu te. Maar God heeft mij genezen, zou ik zeggen. Mais nzambe ayebi kobikisa nga na koki koloba. Ik had echt een griep, maar God heeft mij genezen. Nazalaki na mwa grippe mais nzambe akangoli ngai. En daardoor willen we hem nog prijzen. Yango tolingi su kokumisa ye. Ik hoop dat ook bij jou kun je dezelfde kunnen zijn. J'espère que epai na yo mpe koki kozala mpe bongo. Zijn misschien je zit nog onder de dekken of heb je nog griep of wat. Ntango mosusu ozali na se ya kweti obie ozali na grippe obie wapi. Maar die God is God die geneest. Mais nzambe azali nzambe oyo abikisaka. En hij leeft. Ye aza na bomoi. Hij doet de wonder. Azali kosala miracle. Dat is de reden dat we hem prijzen deze morgen nog. Rezo yango wana tika tokumisa ye na ntongo na lelo. En u die nog niet bent geconnecteerd. Na oyo aza na connecté te. Of die een die al geconnecteerd bent. Obie oyo azali déjà connecté. Zeg naast jou dat je samen mee kunnen genieten. Loba na oyo azali na mopanzi na otika ensemble toyeba ko réjouir. Halleluja. Amen. Voordat in diepe kunnen gaan, we gaan je een paar liedjes zingen. Avant tokende kokota penda na profondeur na ngaki toyemba nanu nzembo nko. En na die liedje dan gaan we verder. Après nzembo nde toko continue. Ik wil jou bemoedigen, mijn broeder en zuster. Nalingi ko encourager aussi et frères. God is onder de controle voor alles. Nzambe azali na contrôle na nyonso. Hij houdt van jou. Alingaka yo. Dat is simpel. Hij houdt van jou. Ezali simple alingaka yo. Daarom is hij onder de controle voor alles. Yango ye azali na contrôle na nyonso. Halleluja. Amen. Laten we een liedje gaan zingen. Tika toyemba nzembo moko. Die liedje is Shama. Na nzembo yango ezali kobana biso Shama. Shama, dat betekent we vestigen zijn aanwezigheid in onze midden. Ezali koconfirme biso ke te présence na ye ezali kati na biso. Halleluja. Amen. Gloire à Dieu. Merci. Prijs de Heer. C'est lui qui fait promesse et fidèle. Hij belooft is trouw. Il a dit, Hij zegt, je ne te délaisserai point. Oyo apesi biso ba promesse azali fidèle. hij zal jou nooit verlaten. Alobi akotika yo jamais. Hij zal met u zijn. Akozala na yo. Hij is God. Azali nzambe. À l'intérieur de moi. Et ma conviction Hij is nabij. témoigne Azali wana. Het is niet door jouw kracht. Ezali na makasi na yo te. Niet omdat je kan goed bieden. Ezali te po priaka malamu. Omdat hij heeft dat zelf besloten. Ye moko moto afaki décision wana. Om bij jou te komen wonen. Po aya kovanda kati na yo. Shama. Kombo na ye Shama. et Adonai. Shama. Shama. Elohim. Adonai. Shama. Azali témoin fidèle. Hij is trouw. Hij is trouw. Dieu de ma justice, Shama.
de God die geneest, Jehovah Rapha. Ali nzambe abikisaka Jehova Rafa. Hij zei door mijn stream is een beetje genezen. Abila makota na ngai nde obikisa makili yamba yango na kombo na Yesu. J'aimerais tout simplement te rassurer et que tu arrives à comprendre qu'un homme qui, par ses blessures, tu as reçu la guérison. Haleluya. Door zijn stream Partie des promesses. Na bakota na ye heeft u genezen. abikisaki yo. Hij heeft de ziel gegeven voor jou. Amipesaki mpo na yo. Niet in enige deel, maar compleet. Hij is jouw banier, hij is mijn banier. Alléluia. Éternel, Oh, il pourvoit dans mes besoins. zijn naam is Jehovah Jireh. Hij is klaar voor jou. Kombo na ye Jehova Jireh azali mpe mpo na yo. Hij weet precies wat komt is in jouw leven. Oh. Prijs de Heer. Tokumisi nzambe. God is goed. Nzambe aza Laten malamu. we hem aanbieden. Tika tokumisa Laten we ye. hem niet bieden. Tika tobondela Vraag hem Bwana. dat hij deze woorden van vandaag bondela mpo na liloba ya lelo. impact kunnen hebben in jouw leven. Ekoka kosala misala kati na bomoi na yo. Hij is nabij. Azali wana. De Bijbel zegt, Bible elobi zijn woorden komt er nooit voor niks voor niks. liloba na ye eyaka mpo na pamba te. Wanneer de woorden komt, Etango liloba ezali koya komt hij om te doen wat de bedoeling is voor. eyaka mpo esala objectif nango. En God wil iets doen in jouw leven. Nzambe alingi osala eloko na bomoi na ye. Deze woorden heeft betekenis in jouw leven. liloba oyo ezali na bikamwa moko obie symbole moko kati na Maar bomoi hangt van jou zelf. ezali kodependre epai na yo Hoe jij wil dat ontvangen. ndenge nini olingi koyambela Laten yango we onze harten openen. tika tofongola mitema na Zoals de biso Bijbel zegt. ndenge bible elobi na biso Ik sta in de deur, ik kloppen. natelemi na porte nazali kobeta Ik kloppen. nazali kobeta Wie zou de deur moeten openen? nani oyo akofongola porte En dan kan ik binnen hem komen. nakoki kokota kati na ye En wanneer ik binnenkomt, etango nali kokota na kati ik geef de vrede. nazali kopesa ye kimia En de vrede. esengo Halleluja. amen
Open je hart. fongola motema na Laten yo we samen inbieden. tika tobondela ensemble Vader, we prijzen u. tokumiti We yo prijzen u nog voor deze morgen. topamboli yo mpono We na prijzen u yo dat u malamu. goede plan heeft voor iedereen pamboli yo van ons. mpo na ntongo na lelo opesi biso We lisusu. prijzen u die deze dag, Tokumisi yo Vader mpo na God, is ntango niet voor oyo niks dat u opesi ons biso nog kolo geeft. tokoka kopartage We prijzen u dat u uw goede Yahweh, plan heeft Bwana, voor oyo iedereen van okumisaki ons. Daarom olama na hoef je dat we olama nog na yo. luisteren nog. ozali Aan papa jullie. malamu nzambe otika Ik zegen iedereen die dat hoort. ozali Deze. kotindela biso Ik zegen liloba mijn nzambe zuster en oyo broeder ezali koya na die klaar ntango zijn na om yango dit mpona te horen. kobikisa biso Vader God, topamboli raak nzambe iedereen na van ons, Vader bomoi God. Laat totiki uw bandeko woorden, nyonso Vader bazali deja God. Laat connecte na uw woorden maboko na impact yo mee hebben in het leven nzambe van tika iedereen liloba ya die lelo seigneur Vader eyeba na God, daardoor kosimba heeft u die woorden eyeba na gestuurd. kosala U makambo heeft ya gezegd, u minene heeft uw woorden eyeba na gestuurd. En u heeft kokonsole ons de nzambe na woorden bomoi gegeven. En ote de liloba woorden na heeft yo ons ezali gelezen. na Die heeft nguya ons de liloba woorden na yo gegeven. ebimaka En pamba daardoor te hebben we de liloba na leven yo en de leven ezali overvloed bilei na mogen biso krijgen. nkolo Vader God, yango ik zegen tobeleli yo na die ene moma dat o gelooft. nzambe Ik zegen beni nog ndeko de mwasi anderen moko die zo beni trouw nog ndeko met mobali moko na Vader, ntango dank u wel voor papa uw oza geest. nzambe Dank u wel voor uw merci mpona aanwezigheid. journée Dank u wel voor uw oyo majesteit. totoyi kolekisa Prijs u, elongo Vader. Ik zeg ensemble over na u, yo Vader. kolo esika Dank u wel voor wie u bent. zala na biso Dit elongo is die kamba dag, biso Vader God, saint die ons esprit heeft yanka gegeven. rempli Wie u nog mitema na luistert. biso pesa Wie biso u sagesse nog luistert. intelligence Wie u oh vormen. merci mpona journée kitoko journée esengo journée ya kimia journée oyo pesi biso tokotambola mitu likolo enoke na se parce que toyobi ozali kati na biso yo kati na biso elonga présence no kati na biso ezali kimia présence no kati na biso ezali esengo présence no kati na biso ezali délivrance yawe topamboli yo mpona présence no kati na biso renie kati na esika oyo twa place kati na esika oyo tobeli présence na yo nzambe na bamwa kote présence na yo ezali nyonso mpona biso kolo tokumisi yo Zo topamboli bieden we in Jezus' naam. Halleluja. Prijs de Heer. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. God zegen. nzambe apambola yo U die klaar bent aan ons te volgen. ozali pre mpona kolanda biso Halleluja. amen Vandaag we hebben nog een aantal thema mogen bespreken. lelo tozali so na teme mosusu tolingi Maar topartage voordat we onze thema gaan betreden, ik wil jullie nog iets even een beetje herhalen voor wat we in vorige week gezegd hebben. ava tokende kolobela teme na biso nalingi na rapele biso lisusu oyo tolobelaki semaine passé Vorige week we hebben gesproken over de tekenen van deze tijd die we leven. semaine passé tolobelaki mpona basini oyo tozali kovivre na ntango oyo En we kunnen zien dat alle dingen die worden geprofetiseerd of was gezegd in de Bijbel beginnen plaats te vinden. tozali komona makambo nyonso oyo bible elobaki na biso yango tozali kovivre deja Daarom ook aan Johannes te brengen in de mensen, in de mensen die dat horen. na yango ekoki komema mpe kobanga na bato oyo bazali koyoka yango Maar we prijzen de Heer dat de woorden van God heeft dat van tevoren gezegd. me tokumisi nzambe mpo te liloba na nzambe eyebaki na kolobela biso yango deja avant En hij heeft ook nog ons bevestigd dat we hoeven geen bang van te zijn. eyebaki na korapele biso yango lisusu ke tozala na kobanga te En daarom wordt er gezegd dat als we die tekenen zien, de enige wat we moeten doen, laten we blijven voortdurend in gebed. kuna balobaki na biso ke soki tozali tobandi komona deja bilembo wana tika towumela mpenza kati na mabondeli Andere woorden, laten we gewoon trouw zijn in de ene die dat allemaal heeft gedaan voor ons en jij. na liloba lisusu olobi tika towumela fidele na maloba oyo bie na oyo asalaki mpona biso Nogmaals, andere woorden, dat wil zeggen, laten wij gewoon geconnecteerd blijven met de Heer Jezus, die heeft alles in de kruis gedaan voor jou. tika ete towumela mpenza kozala connecte na misala oyo asalaki na ekulusu mpona yo na ngai Want niemand kan in de overwinning gaan zonder Jezus. moto moko te akoki kokende na elonga sa yesu Niet door jouw gebeden, 24 uur of wat. ezali mpona bapriere na yo to ozali kosala 24 heures Maar door de connectie tussen jij en Jezus. ezali na connexion wana oyo ozali na yango na Want yesu hij is de weg, de waarheid en het leven. ye azali nzela solo mpe bomoi En daarvoor hebben we nog veel dingen besproken.
yango tolobaki lisusu makambo ebele En te zien hoe deze maatschappij gaat en wat we zien elke dag. na komona société oyo ndenge ezali kokendela ona oyo nyonso tozali komona chaque jour. De media vertellen iets elke dag, nieuws. Media ezali koloba na biso chaque jour eloko mosusu Die kan alleen maar angst kunnen brengen aan die mensen. oyo ekoki komema kaka bobele kobanga kati na bato. Daarvoor had ik gevraagd, de vraag heb ik gezegd, waar zitten we als wij kinderen van God? yango wana motuna eyaki ete wapi esika oyo biso tozali etake bana na nzambe. U bent kinderen van God. Yo ozali mwana na nzambe. U bent van deze, u bent van deze vuur, u bent niet voor deze vuur. Ozali kowumela kovivre na mokili oyo ozali ya mokili oyo te. Wij zijn kinderen van God. Biso tozali bana na nzambe. Wij zijn een aparte volk genoemd. Tozali peuple moko à part. Zelfs wanneer wij hier wonen in deze vuur. Ata tozali kovivre kati na mokili oyo. We leven in deze vuur. Tozali kovivre kati na Maar we mokili zijn oyo. niet van deze vuur. Mais tozali ba oyo ya mokili oyo. Dit zijn de principes die jij en ik moeten goed begrijpen. Yango ezali pe ba principe oyo ezali ngai na yo tokoka pe. Wanneer wij hier Jezus hebben ontvangen. Na tango oyo yambi Yesu. Daardoor, Paul heeft gezegd, één ding gezegd, als ik leef, niet ik leef, maar Christus leeft in mij. Yango Paul alobaki eloko moko ke soki nazali kovivre ezali ngai te nazali kovivre mais Christ azali kovivre kati na ngai. Andere woorden wil zeggen, hij leeft in deze wereld. elingi koloba ke azali kovivre kati na mokili oyo. Maar hij leeft niet van deze wereld. Mais azali kovivre mpo na mokili oyo te. Daarom is voor jou, mijn broeder en zuster. Yango nazali kolendisa yo ndeko. Wees niet bang. Kozala na kobanga te. Voor allerlei dingen wat we horen. Na nyonso oyo tozali koyoka. Voor allerlei dingen wat we zien. Na oyo nyonso tozali komona. De Bijbel zegt dat en bevestigt dat. Bible ezali koloba mpe ezali kokonfirme biso yango. Dat allemaal moest plaatsvinden. Nyonso wana esengeli esalama. Moest plaatsvinden, Seigneur. Esengelaki esalama. Dus we zien dat. Tozali komona yango. Maar God heeft gezegd. Mais Nzambe alobaki. Wees niet bang. Kozala na kobanga te. En daarom wil ik vandaag nog doorgaan. Yango lelo tolingi kokontinue lisusu. Maar vandaag heb je andere soetem bijgebracht. Lelo nazali na sutemi moko tolingi Ik wil zeggen dat je de Gods aanwezigheid in jouw leven, in mijn leven. Yangi koloba ete Nzambe presence ya Nzambe azali kati na yo na ngai. Halleluja. Amen. De aanwezigheid van de Allemachtige God is bij jou en ik. Presence ya Nzambe oyo azali le tout puissant ezali kati na yo na ngai. Ik heb gezegd dat als je wil luisteren in de media en alles wat we horen. Nalobaki soki tozali koyoka oyo bazali koloba na biso na bamedia na nyonso wana. Het brengt ons soms in angst. Ezali komema biso mpenza tokende na kobanga. Sommige mensen kunnen ze echt depressief kunnen van zijn. Bato mosusu bazali kokoma depressif. Omdat elke dag wordt iets anders gezegd. Po ete mikolo nyonso bazali koloba eloko mosusu. Je weet niet meer waar je bent. Ozali koyeba su te esika nini oyo ozali. Maar ik wil jou bevestigen, mijn broeder en zuster. Me nalingi mpene na konfirme yo. U die in Jezus bent. Yo oyo ozali kati na Yesu. U bent meer dan overwinnaar. Ozali plus que vainqueur. Dus maak je geen zorgen. Komitungisa te. Kan je je voorstellen voor een discipel? Nakoki koimagine mpo na badisciple. Toen de discipelen hoorden dat Jezus begint aan hen te zeggen dat hij binnenkort zou hier verlaten. Ntango badisciple basosolaki yango ke Yesu abandi koloba na bango ke etikali na ntango moke mpo na kite bino. Kan je je voorstellen? Nakoki koimagine. Welke zorgen was aan hen? Motungisi nini ezalaki kati na bango. En ik vind dat aan de andere kant als je menselijk. Nakoki komona ona ngambo mosusu etanke bato. Hebben ze gelijk. Bazalaki na Want ze waren alle geweten met alle machten mee. Po bazalaki deja komesana na le tout puissant. Ze zagen alles wat Jezus deed tussen hen. Babandaki komona oyo nyonso Yesu abandaki kosala na entourage. En opeens hoorden ze dat ja, binnenkort je moet jullie verlaten. Mais après bakoyoka lisusu ke mwata moke na kotika bino. En dat was echt problemen in de hoofd van de discipelen. Ezalaki mpenza problème na mitu ya bayekoli. Ik wil aan iemand nog zeggen. Nalingi koloba su na ndeko Misschien dat moko. u ziet ook bij jouw leven vandaag. Eta mosusu mpe ezali bongo kati na bomoi na Je oyo. had verwachting. Ozali na expérience. Je had verwachting, Ozalaki na expérience. voor één ding of een andere. Voor één ding of andere. Na eloko mosusu obie mosusu. Maar door de omstandigheden. Mais na bacirconstance. Alles verandert. Nyonso echange. En daardoor maak je nu veel zorgen voor. Yango wana ozali komitungisa mpo na Misschien yango. je raakt ook in de angst. Ntango mosusu osimbami mpenza na kobanga. Angst voor de toekomst.
kobanga pona venir Hans na voor yo je kinderen. kobanga pona bana na Hans yo voor jouw man. kobanga pona Hans mobali voor na jouw yo vrouw. kobanga pona mwasi Hans na voor yo de ziekte die jij beheert. kobanga pona maladi ozali Maar na ik wil jou nog iets zeggen. nalingi koloba na yo eloko moko Die discipelen waren ze ook in die tijd meegemaakt. badisiple bazalaki bapasaki mpe na moma wana Maar hun meester is Jezus. mese na bango etanke yesu Hij heeft één ding gezegd. alobaki eloko moko Daarom wil ik jullie meedelen. yango elingi Laten topartage we eerst lezen in Johan tika tokende kotanga na mokanda ya jean vanaf 14. chapitre En 14 we gaan een paar versen lezen. 1, 3 en tot 3. tobandi na premier verset na 3 En dan gaan we nog extra lezen. In mijn Bijbel staat het zo geschreven. Ik lees. na bible na ngai ekomami eza De boye. Bijbel is het boek. Na bible oyo ezali eti book Laat je hart niet bezwaar worden. Vertrouw op God en vertrouw ook op mij. Waar mijn vader woont, zijn vele huizen. Als dat niet zo was, zou ik u vele gezegd hebben. Ik ga er nu heen om alles voor u in orde te maken. Wanneer ik daarmee klaar ben, kom ik terug om u op te halen. Dan mag u voor altijd bij mij zijn. Halleluja. amen totangi ya mosu na lingala yesu abakisi alobi bozala mitema likolo te bondima nzambe bondima mpe ngai na ndako ya tata na ngai bisika ezali mingi nakei kobongisela bino yango soki ezalaki bongo te mbele nalingaki kolobela bino yango te bongo soki nakei kobongisela bino esika nakoya lisusu kokamata bino mpo bino mpe bozala esika ngai najali amen Amen. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que vous aurez aussi préparé une place et je reviendrai et je vous prendrai avec moi afin que là où je suis, vous soyez aussi. Amen. amen Zoals je het net gezegd. ndenge nasilaki koloba Hier in de Bijbel zegt ons iets duidelijk. awa bible elobi na biso eloko moko clair Ondanks de onduidelijkheid van alles wat Jezus vertelde aan de discipelen, malgré oyo mpenza ezalaki clair te oyo yesu alobaki na bayekoli niet duidelijk qua hun manier van begrepen. ezalaki clair te na façon na bango ya kocomprendre Want Jezus die was gewoon duidelijk, maar zij begrepen het niet goed. me yesu alobaki mpenza clair me bango basosolaki yango mpenza malamu te Zo bij jou en ik. ndenge moko mpe epai na yo Er na zijn ngai zo theorieën en veel dingen voor te gezegd. ezali oyo ezali makambo ebele oyo elobami mpenza Die soms ook blijkt als je onduidelijk van jou en ik. yango eza peut-être ezali kozalisama lokola ezali mpenza bongo te Maar het één ding die belangrijk is, die mag je weten. eloko moko ezali très important esengeli koyeba De hemel is niet zo zeker als je Jezus vertrouwt. likolo Die kolen is niet prêt. likolo ezali prêt Et puis zij is assuré. En is zeker ezali assuré als je op Jezus vertrouwt. soki ose confie epai na yesu Andere woorden wil ik zeggen. elingi koloba Niet door je angst. ezali mpo na kobanga na yo te Niet door je zorgen. mpo na bitungisi na yo te Kan veranderen de doeling van je godsvader. yango ekoki kochange objectif ya papa na biso te En vader God zegt hier. nzambe alobi awa Jezus zegt door de discipelen. yesu alobi na bayekoli Kijk, maak je nog geen zorgen. tala bomitungisa te Wees geen bang. Maak geen bang van. bobanga te bomitungisa na eloko moko te Maar vertrouw op de God. me bozala na confiance epai na nzambe Ik ga voor jullie iets voorbereiden. nakokende kobongisela bino esika Hij heeft de weg voorbereid voor jou en ik. abongisaki nzela mpo na yo na ngai Een weg voor de eeuwige leven van jou en ik. nzela oyo ezali mpo na libela mpo na yo na ngai Halleluja, prijs de Heer. amen tokumisi
Dus hij wist dat wat wij nodig hadden. ayebaki oyo biso tozalaki nango posa. En hij heeft van tevoren voor jou en ik al voorbereid. Amibongiselaki yango deja avant mpo na yo na Hij heeft de plaats voor jou en ik al voorbereid. abongisaki deja place mpo na yo na ngai. Dus maak je geen zorgen, wees je niet bang voor. Komitungisa te mpe kozala kobanga te mpo na yo. Waarom moet de discipelen hadden ze bang? Mpo na nini badisiple bazalaki na kobanga? Omdat ze leefden in deze wereld zoals jij en ik. Mpo te babandaki kovivre mpo bazali tozali kovivre na mokili oyo ndenge yo na nga tozali kovivre. En dat verschillen kunnen ze dat niet makkelijk kunnen begrijpen. Changement tokoki kocomprendre yango mpenza te. En dat was, wat heb ik gezegd, dat was onduidelijk in hun leven. Yango nalobi ete ezalaki mpenza clair te na bomoi na bango. Is ook dezelfde voor jouw leven, mijn broeder en zuster. Ezali mpe ndenge moko epai na yo na ngai Alles kan zijn, misschien onduidelijk zijn. nyonso okoki kozala ezali mpenza clair Maar te. je mag één ding weten. Me eloko moko esengeli koyeba. Jezus is naar de hemel gegaan en een plaats voorbereid voor jou en ik. Yesu akendaki na likolo kobongisa esika mpo na yo na ngai. Ik praat van die ene die Jezus heeft al ontvangen als hierin redder. Nazali kolobela na mutu oyo asa ndima ayamba deja Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Dat is de redder. Als Jezus heb je nog niet ontvangen in jouw leven, maak keuze. Yango rezo soki nano yamba Yesu te na bomoi na osala choix. Hij zegt in een belofte. Alobi mpe azali kopromettre. Ik ga plaats maken voor jullie. Nakengi kobongisa esika mpo na En bino. hij heeft dat ook gedaan. Asalaki yango mpe. Jij hebt al plaats daar in de hemelplaats. Yo ozali deja na place kuna na likolo. Daarom zeg ik dat wij zijn van deze wereld, we zijn niet voor. Yango nalobaki ete tozali kovivre na mokili oyo me tozali ya mokili oyo te. Halleluja. Amen. Prijs de Heer Jezus heeft alles voor jou en ik gedaan. Lokumisi nzambe mpo na Yesu asalaki nyonso deja mpo na yo na ngai. Wees niet bang. Kozala na kobanga te. In de Franse woorden één werkwoord hier gebruikt. Na français balobi eloko moko awa. Que votre cœur ne se trouble point. Mitema na bino emitungisa mpenza In te. andere woorden betekent nooit. Point betekent nooit. Lingi koloba na biso point wana jamais. Het is niet dat je tijdelijk, maar nooit. Je hoeft nooit echt dat te doen. Ezali mpo na ta moko mokie te me ezali etikala kaka bongo motema nde ezala komitungisa te. Laten we hem vertrouwen, hier Jezus. Tika topesa ye mpenza confiance Yesu wana. De werk die hij heeft gedaan was niet voor niks. mosala oyo asalaki ezalaki mpo na pamba te. Halleluja. Amen. Laten we verder kunnen lezen nog. soki tokoki kotanga lisusu Op dezelfde tekst in vers 17 zegt nog iets belangrijks. 15. na memi chapitre wana Vanaf 15 zegt nog iets anders. na 15 elobi so eloko mosusu. Wie van mij houden zal altijd volgen mijn geboden leven. Ik zal de Vader bieden of hij in de plaats vervangen jullie stoeren die altijd bij jullie zal blijven. Halleluja. Amen. Maar kan je het lezen? Halleluja. Toen zijn de tijd ga ik in het Frans nog lezen. Amen. Mitana kotanga yango na français. Hier wordt er gezegd in het Frans, dat duidelijk nog. Awa elobi na biso so na français eza mpenza Si kina. vous m'aimez, gardez mes commandements et moi je prierai le Père, il vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec vous. Alléluia. Amen. Soki bolingaka ngai botosaka mibeko na ngai. 15 na 16. Ja. Bongo nakosenga tata mpe ye akopesa bino molakisi mosusu mpo ajala na bino seko. Halleluja. Omdat we hem geloven, lokola biso tondimela ye laten we wandelen zoals hij zegt. tika totambola ndenge ya yo. Omdat we in hem geloven. lokola biso tondimela ye En hij heeft ons beloofd. ye aprometaki biso Hij zou onze alle geesten sturen. akotindela biso molimo mosantu Die met ons zou zijn. ye oyo akozala na biso elongo Alle tijd. ntango nyonso. En dat hebben we al ontvangen. yango se ye wana se toyamba Alle ye geest is met jou. molimo mosantu azali na Alle yo geest is nabij. molimo mosantu azali Om wana ons te helpen.
Pona ko aider biso. In de moeilijke tijd. Na moment difficile. En waarom maak je zorgen? E pona nyo zali ko mitu. Hoe komen die zorgen nog in jou? Mitu ngisuwana ezali ko utawa. Laten we vertrouwen hebben. Tika to pesa e confiance. Laten we vertrouwen hebben in zijn woord. Tika to pesa e confiance na maloba na. Hij is zoals zijn woorden zijn. Azali ndenge li loba na ye lobi. Wanneer we vertrouwen in zijn woord, Lokola to soki to pesa confiance na maloba na we ye. zullen zien wat hij gezegd heeft. To ko mona o wapi ya loba. Halleluja. Amen. En vers 17 zegt nog wat? Na 17 lobi susu. Dat is de Heilige Geest die de vieren niet kan ontvangen, omdat hij niet kan zien en dus ook niet kent. U kent hem veel omdat hij bij u blijft en u zal wonen. Ik zal u niet als ouderloze kinderen achterlaten, ik kom bij u terug. Nog even en dan kan de vieren mij niet meer zien, maar u zult mij wel kunnen zien, omdat ik dan weer leef. Daardoor zal u het echte leven ontvangen. Op die dag zullen we krijgen dat ik mijn vader ben, dat u in mij bent en ik in u. Als iemand mij gehoorzaam blijft daaruit, dat hij van mij houdt, wie van mij houden zal ervaren dat mijn vader ook van hem houdt. Ik zal van hem ik zal van hem houden en hem duidelijk laten zien wie ik ben. Halleluja. Amen. Hier zien we de werk van de Heilige Geest in ons leven. Awa to moni misala ya molimo mo santo kati na bomo na De biso. Heilige Geest zal ons openbaren. Molimo mo santo akoyeba ko revele De aanwezigheid van God in ons leven. e présence van Nzambe kati na bomo na biso. Dus wat we niet kunnen bekrijgen, maar door de Heilige Geest laten ons bekrijgen. Wapi oso to ko iko sosola te mena nzela na molimo mo santo ko iko sosola ya. Dat allemaal de conclusie, daarom we hoeven geen zorgen te maken. Na nyonso wana iko lakisa ke to ko iko mitungisa te. Laten we niet bang zijn over alles wat we horen of we zien. Tika to tana ko banga te na nyonso to dali ko yoko bie to dali ko mu. Maar wees gewoon trouw van de hier die heeft ook dat allemaal beloofd. Me zalaka ka fidèle na ba promesse nyonso o Yesu alobaki. Wat Jezus heeft beloofd aan jou en ik. Wapi o Yesu aprometaki pa ina yo na ngai. Als we lezen in vers 17. Soki to tangi na 17. Mijn vrede laat ik bij u achter. Die vrede is heel anders dan die van de wereld. Wees dus nooit meer bang of onrustig. Halleluja. Amen. Hij belooft ons. Ye aprometaki biso. Hij zal onze vrede hebben. Akopesa biso Die kimia. vrede die deze wereld niet heeft. Kimia o mokili De ezali na vrede mote. die deze wereld niet kent. Kimia o mokili eyebi te. Hij zou dat nooit kunnen kennen. Bakoki mpe koyeba yango. Alleen voor jou en ik. Ezali kaka mpo na yo na Die ngai. in hem vertrouwen. Na Halleluja. baoyo tozali na confiance epai Dat is na wanneer ye. vertrouwen gewonnen heeft. Yango rezo se confie kaka epai na ye. Hij geeft ons de vrede. Azali kopesa biso Die kimia. deze wereld niet kunnen bekrijgen. O mokili okoki kocomprendre te. Dat hij van jou en ik houdt. Epoti alingaka yo na ngai. Maar de conditie is dat. Mais condition ezali Vertrouw op hem. zala na confiance epai na ye. Vertrouw op hem. Zala na confiance Als epai je na ye. niet vertrouwt op hem. Soki opesi ye confiance Je zou ook nooit deze woorden kunnen begrijpen of kunnen houden. okoki mpe kocomprendre maloba oyo te mpe okoki mpe kobatela yango te. En wanneer je dat niet houden in jouw leven. Ntango ozali kobomba yango te kati na bomoi na yo In plaats van vrede epai ya kimia is onrustig zal plaatsvinden. okokóma na komitungisa. Dat is de reden zegt hij. Yango raison alobaki Vertrouw op hem. zala na confiance Dat is epai de na ye. reden zegt hij. Yango raison alobaki Wandel in zijn woorden zoals hij zegt. ntango na ndenge liloba na ye elobi Wees gehoorzaam in zijn woorden. zala na botosi na liloba We na hebben ye. gelezen dat hij zegt als we in zijn woorden gehoorzaam zijn. totangi ake balobi na biso soki biso tozali kotosa maloba na ye Daar laten we zien dat wij aan hem toe houden. yango kolakisa ke tozali kolinga ye. Halleluja. Amen. Vertrouw op de Heer. zala na confiance Vertrouw epai na op deze nzambe woorden. zala na confiance Hij na is maloba zoals deze woorden zegt. azali ndenge liloba Hij na ye zegt elobi. het, maak je geen zorgen. alobi komitungisa te Wees niet bang. kozala na kobanga te Wees niet onrustig. kozanga kimia te. Hij geeft jou vrede. ye akopesa yo kimia Vrede die deze wereld niet kent. kimia oyo mokili eyebi te. Vrede die de mensen niet Jezus kennen, dat kunnen ze nooit kennen.
kimia oyo bato ya mokili bayebi te mpo bakotikala mpe koyeba. Halleluja. Amen. Ik wil jullie nog één stuk lezen nog. nalingi totanga lisusu na Psalm. na Psalm. Ene tekst die bekend is. Verset moko eyebana mpenza. Psalm 23. Psalm 23. Luister hier wat hier wordt hier gezegd. Yoka wapi oyo balobi na biso awa. Deze tekst is de ene tekst die iedereen weet, heel goed. Verset oyo ezali oyo bato bayebi yango mpenza très bien. Of kan ik zeggen, is de enige tekst die benoemd is. Ezali teste moko oyo mpenza bato batiaka. Maar ik zou jou sporen om te zeggen. Nalingi na encourager yo. Het is alleen maar, het heeft impact in het leven van de mensen. Yango ezali kaka na impact kati na bomoi na bato. Als de werken worden echt in zijn plaats vinden. Soki liloba yango ezwi mpenza place. Die werken worden mooi. Mo wana soki ezwi mpenza place. En werken worden staat hier gezegd. Mo wana oyo elobani mpenza awa. Laten we dit even eens lezen. Tika totanga yango na. Zelf in vers 4 beginnen we. Dus zegt Tobandi na 4. zelf als ik door een donkere dalen moet lopen, ben ik niet bang. Want u bent dicht bij mij. Amen. Amen. De werken worden is mij. Liloba yango ezali ngai. Als Soki in een diepe dal gaan lopen. natamboli kati na molili. Als in een moeilijke periode gaat. Soki nazali kowumela na moma moko ya pasi. U bent met mij. Ozali na ngai. Die woorden mij. Liloba oyo elobi ngai. Heeft zo impact wat heb ik hier begrepen. Ezali mpe na impact ndenge na comprendre awa. Want vanaf het begin zien we. Na ebandeli tomoni. David die begint te zeggen. David abandi koloba. De Heer is mijn erde. Nzambe azali motambusi na ngai. Is mijn. Ngai. Is mijn erde. Motambusi na ngai. Daardoor omdat hij mijn erde is. Lokola azali motambusi na ngai. Het ontbreekt aan niks. Nakoki kobanga eloko te. Halleluja. Halleluja. Nakoki kozanga eloko te. Nakoki kozanga eloko te. Halleluja. Amen. Omdat hij mijn is. Pote azali mpo na ngai. Betekent wat jij bent in hem. Nakisi ete yo ozali kati na ye. En hij is in jou. Ye azali kati na yo. En alles is gedaan. Nyonso asalaki yango. Halleluja. Amen. Daarom zeg ik. Yango nalobi. Kan zijn als een slogan bij mensen. Ekoki kozala slogan. Slogan. Mensen kunnen er zeggen of praten. Bato bakoki koloba obie kokanisa. Maar laten we begrijpen deze woorden. Tika to comprendre liloba oyo. Wat David hier zegt. Oyo David alobi awa. David die neemt hier Jezus hier als mijn. David awa azali komema, azali kozwa Yesu ete azali yanga. Ik ontbreek er niks. Nakoki kozanga eloko te. Laat even vragen stellen. Tika to koka kotuna Wie is Jezus in jouw leven? Yesu azali nani kati na yo? Is jou of ons? Ya yo obi ya biso. Halleluja. Amen. Is jou of ons? Ya yo obi ya biso. In mijn familie. Na libota na ngai. Mijn vader en moeder. Papa na mama na ngai. Die heeft ons opgevoed met de eenvoudig te zeggen altijd. Ba kolisaki biso na liloba moko bandai koloba chaque fois. Je hoeft niet te zeggen mijn huis. Okoki koloba te ke ndaku na ngai. Maar ons huis. Ja, mijn huis. Maar lief te zeggen ons huis. Okoki koloba te ke ndaku na ngai me yekola kolobaka ndaku na biso. Waarom? Omdat het huis was voor mijn vader en moeder. Pona nini ndaku ezalaki ya papa na mama. En we waren meer dan 11 kinderen daar. Tozalaki bana ebele. Dus de huis was voor ons allemaal. Ndaku ezalaki ya biso nyonso. En dat was niet voor mijzelf. Ezalaki yanga moko kaka. Daarom de moeder heeft ons altijd gezegd, je moet leren zeggen dat ons huis en niet mijn huis. Yango mama bandai koyekolisa biso chaque fois koloba ezali ndaku na biso yanga ite. Andere woorden, hij spoort ons om iets te denken. Nanga mosu abandaki koencourager biso tokanisa eloko moko. Dat je moet weten. Esengeli oyeba. Je moet zelf verantwoordelijk zijn voor iets. Esengeli ozwa responsabilité na yo moko mpona eloko. En daarvoor hebben we geleerd. Yango wana toyekolaki. Zoals David nu jullie zegt.
ndenge David azali koloba David zegt niet andere zoon. David azali koloba David zegt niet de onze hier. David azali koloba te ke nzambe na biso. Maar hij zegt mijn hier. Azali koloba nzambe na ngai. Omdat hij mijn hier is. Lokola azali nzambe na ngai. Daarom ik ontbrek aan niks. Yango wana nakoki kozanga eloko te. En hier zegt het daarom. Ya awa lobi yango Zelfs wana. als ik door een donkere daar moet lopen. Yango wana koloba atana tambole kati na molili na kufa. Ik hoef geen bang te zijn. Nakoki kobanga te. Want Pona u bent dicht mij mee. pote ozali pene na ngai. Halleluja. Amen. U bezwaart mij en gaat de hele weg met mij mee. Halleluja. Ozali na ngai po ozali kotambola na ngai na nzela nyonso. Halleluja. Amen. In vers 5 zegt hij nog. Na verset 5 elobi. U bereidt heerlijke eten voor mij, waar mijn vijanden bij zijn. En u behandelt mij als een persoonlijk gast. U zegt mij overvloedig. Halleluja. Amen. Ik wil aan iemand nog zeggen. Nalingi koloba na ndeko moko awa. David heeft hier gezegd. David alobaki awa. De hier is mij. Nzambe azali na ngai. Omdat hij met mij is. Lokola azali na ngai. Zelf in diep van het probleem. Ata nakoti na mozindo ya Hij is problème. nabij. Azali wana. Omdat hij nabij is. Lokola azali wana. En de volgende etappe Na etape mosusu. is niet meer in de dal. Eza lisusu na libulu te. Hij voorbereidde iets voor mij. Azali kobongisa eloko mpo na ngai. Hij bereidde iets voor mij. Azali koprepare eloko Ik mpo wil na jou ngai. ook zeggen. Nalingi koloba mpe epai na Misschien yo. je zit in een diepe situatie. Etango so ozali na profondeur ya citation. Eén ding je mag weten. Eloko moko esengeli koyeba. Je bent niet alleen. Ozali yo moko ti. Andere woorden, Na liloba je mosusu. kon je zorgen maken. Komitungisa te. Je kon je zorgen maken. Okoki komitungisa te. Okoki komitungisa. Okoki komitungisa te. Als jij alleen was, Soki ozalaki yo moko. je kon je zorgen maken of bang zijn. Okokaki komitungisa obi okobanga. Als je niet wist dat je met iemand bent. Soki oyebaki te kozali na moto. Maar nu weet jij. Mais sikoyo oyebi yango. Hier Jezus met jou. Yesu azali na. Hij zegt zelf in het diepe. Alobi ata na kati na molili. Hij is nabij. Azali wana. Dat is de reden. Yango wana raison. Hij bereidt. Azali Hij koprepare. zorgt Azali dat kobongisa. jij jouw leven niet daar blijft. Bomoi na yo etikala wana libela De te. volgende etappe, Na etape mosusu. overwinning is bij jou. Elonga ezali epai. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Ik wil je nou bemoedigen. Nalingi koencourage ndeko moko. Zoals David heeft gezegd. Ndenge David alobaki. Je bent niet alleen. Ozali yo moko. Hij is met jou. Azali na yo. En zodra hij met jou is, Elokola azali na yo. je bent meer dan overwinning. Ozali plus que vainqueur. Amen. Halleluja. Amen. Dus maak je geen zorgen. Komitungisa te. Maak je geen zorgen. Komitungisa Wees je te. niet bang. Kozala kobanga Maar te. vertrouw op nieuw. Mais zala na confiance epai na Ten nzambe. slotte we zullen gaan Na kokenda kosukisa. in de tekst van Isaiah. Tokenda mukanda ya Ezayi. Halleluja. Amen. Isaiah Ezayi 41, 41. verset 10 à 14. Ja, lees maar. Isaiah 41, vanaf 10. Om voor de tijd te gaan, ik zou het lezen in Nederland alleen. Mpona kowela ntango na biso nayi kotanga yango kaka na néerlandais. Het komt nog steeds dezelfde worden. Ezali koya lisusu na meme liloba. Wees niet bang, Kobanga te. want ik ben met u. Po te nazali na yo. Kijk niet angstig. U bent hem. Kozala na kobanga te. Want ik Po te ngai ben uw God. nazali nzambe na yo. Ik zal u kracht geven Nakopesa yo makasi. en ik help u. Nakoede yo. Ik zal u overheinden houden Nakobatela yo tina suka. met mijn eerlijkheid direct hand. Halleluja. Amen. Oh, wat trouw worden. Wapi maloba wa fidèle. Wat bevestiging worden. Wapi o ezali Wat confirmation ya krachtig maloba. Wapi maloba o ezali na Hier in de Bijbel puissance. zegt ons duidelijk wat God wil aan jou en ik. Wapi Bible ezali kobala biso clair o wapi nzambe En alingi mpona yo na ngai. wees niet bang. Abandi na kobala biso ete kozala na kobanga te. Ik ben met u. Nazali na yo elongo. Ik ben met u. Nazali na yo. Want hij heeft al gezegd in Johan. Alobaki yango deja na Ik yo. zou gaan, Nakokende. maar ik kan jullie zomaar niet laten. Nakoki kotika Ik bino zou de kaka. Heilige Geest met jullie laten. Nakotindela bino Ik molimo zou jullie mosantu. altijd helpen.
En hier zien we nog dat. Hij zou ons met zijn kracht gaan. En hij zou onze kracht geven in de moeilijke tijd. Halleluja. Amen. Oh, wat God die onze vrienden altijd bemoedigt en kracht erop moet geven. Wapi papa otozali na ye malamu azali ko encourager biso pe azali ko pesa biso makasi. Halleluja. Amen. En de versen die volgen komen te zeggen: kijk, als u uw woedende vijanden kijken, verwaarden om zich heen en staan te schade. Iedereen die uw kwaad wil doen, zal sterven. U zult hen te vergeefs zoeken, ze zullen allemaal verdwenen zijn. Ik hou u bij de rechterhand en de hier, uw God, en zeg tegen u: wees niet bang, ik ben hier om u te helpen. Halleluja. Amen. Hij bevestigt ons. Azali ko confirmer biso. Hij, God, Ye nzambe. die met ons is. O azali na biso. Alle die vijand Ba yini nyonso. die jou tegenkomen. O bazali ko ya ko bundisa yo. Je zult ze zoeken, je zou ze niet meer vinden. O ko luka bango ko mona bango lisusu. Omdat de alle macht is bij jou. E potele tout puissant azali kati na yo. Dus je hoeft niet bang van te maken. Na ngo ko zala na ko banga te. Die ene die bij jou is, Oyo azali kati na is yo. de machtige dan die ene die in deze wereld. Azali makasi koleka o azali kati na Die mokili. ene die in jou is, Ye oyo azali kati na yo. is machtiger dan die ene als vijand is. Azali makasi koleka moyi. Dus maak je geen zorgen. Yango wana komitungisa. Wees niet bang. Kozala na kobanga Hij te. is nabij. Azali wana. Hij zegt: ik ben bij u. Alobi ete na azali na yo. Ik zal jou echt vasthouden met mijn krachthand. Na koyeba na kosimba yo na loboko na ngai ya nguya. Wat beloofd wordt. Wapi ba promesse ya maloba. Halleluja. Amen. Mijn broeder en zuster, Sœur et frère. ik weet dat je loopt met misschien een moeilijke situatie. Na yebi ete mso tali ko vivre un moment moka difficile. Elke keer wanneer we in een moeilijke situatie zitten, Et chaque fois tant tozali ko passer na ba moment difficile. eerst zorgen wat we krijgen, soms we denken dat we over God heeft ons verlaten. Eloko liboso tokanisaka ete nzambe atiki biso. Maar hier de Bijbel zegt, Mais awa bible elobi na hij heeft biso ons nooit verlaten. aye atikaka biso jean. Deze context was gewoon de volk van Israël. Maloba oyo ezalaki mpo na peuple ya Toen israel. de Israëlieten waren in de zonde gevallen. Ntango baisraelite bakweyaki na masumu. Altijd wanneer iemand in de zon leeft, Chaque fois alaki ntango moto azali kovivre na masumu. en wat krijg je dan? Dan komt die gevoel van schuldgevoel in je. Eloko nini ebandaki kosala moto abandaki Die lopen in Salama. esalamaka moto azali kotambwa na molimo ya culpabilité. En daardoor vinden we niet dat God is niet meer met ons. Yango wana okoki kokanisa ete nzambe azali susu na biso. Zelfs soms denken we dat God heeft ons verlaten. Eta mosusu mpe tokanisaka ke nzambe atiki biso. En die duivel komt elke keer te bombarderen jouw manier van denken. Diable chaque fois azali koya kobombarde façon na yo ya kokanisa. Kijken wat heb je gedaan. Tala oyo osalaki. Kijken wat is nu gebeurd. Tala oyo esalami sikoyo. Je verdiende dat om in de diep te blijven. Ozali komerite yango mpo tikala. Omdat je hebt dat niet gedaan. Mpo te osalaki oyo Omdat te. je hebt het zo niet gedaan. Mpo te osalaki wana na Je oyo hebt het te. wel verkeerd gedaan. Osalaki makambo ya Dat mabe. is wat de werken die duivel doet in onze leven. Yango wana misala diable asalaka na Hij bomoi wil na jou biso. nog eens sporen. Yango wana ningi koliendisa yo na ntongo ya God biso. zegt hier. Yesu alobi nzambe En alobi is je moet awa. rekening houden. Eloko moko esengeli kofia Niet na door je makasi. krachten. Ezali na makasi na Niet yo door te. je verstand. Ezali na mayele na yo Maar te. door de genade. Ezali na nzela ya Door ngolu. Jezus Christus. Na nzela na yesu Die in die kruis was gegaan. oyo akendaki na ekulusu. Door de Allergeest. Halleluja. Na nzela na molimo Die onze mosantu kracht is. oyo azali makasi mpo na Daarom biso. de volk van Israël. yango wana pepo ya israele Ze dachten dat God heeft hun verlaten. bakanisaki nzambe atikaki bango Maar God had nooit hen verlaten. me nzambe atikaki bango Was jamais. altijd met hen. azalaki ntango nyonso na Omdat bango het is beloofd. po ete ezalaki En promese God heeft gezegd, nzambe alobaki ik zal met jullie zijn. nakozala na bino Dat is mijn boodschap voor vandaag. yango message na ngai God is atongwande met jou. nzambe azali na yo Waarheen je bent. epai yo ozali Ondanks jij doet wat je doet. malgré nyonso ozali Hij kosala vergeet jou niet. ye abosani yo Hij is te bij jou. azali na En yo je mag vertrouwen in deze woord. esengeli ozala na confiance na maloba Vertrouw in deze woord. soko opesi confiance na Hier maloba Jezus. oyo
yesu zit in de rechterhand van de Vader. avandi na loboko ya mobali ya Voor jou te mama bieden. mpo na kobondela Voor mpona te zorgen voor jou. mpo na kobongisa Dat mpona is de yo reden. yango wana raison Vertrouw op hem. zala na confiance epai Vertrouw op hem. zala na confiance Je epai na bent niet alleen. ozali yo moko te Je voelt alleluya het gevoel dat de situatie hebt wat je alleen bent. ozali kosanti na situation ozali nango ke ozali yo moko Maar ik zeg jou nogmaals. me nazali koloba na yo lisusu God is met jou. nzambe azali Hij na kan yo jou nooit verlaten. akoki kotika yo jamais alleluya po te alingaka yo Hij houdt van jou. alingaka En yo hij houdt niet voor jou. alingaka yo Voor mpona wat te je doet goed. mpona oyo ozali kosala ya malamu Nee. ni yango te Hij houdt van jou. alingaka yo Door Jezus. na nzela na yesu Die alles gedaan heeft. na nyonso oyo asalaki Hij houdt van jou. alingaka yo Omdat hij van jou houdt. po te ye alingaka yo Zonder reden. sans raison Vertrouw op hem. pesa ye confiance Luister de woorden wat hij zegt. yonka maloba oyo yalobi Vertrouw op zijn woorden. zala na confiance En na maloba wandel na in ye zijn woorden. etambola na maloba na ye En de duivel zou weg. diable akokima mosika na ye amen Luister niet van de aanklachten wat hij doet. Ja. koyoka te na makambo oyo azali koya koloba na yo Het is niet normaal. yango ezali normal Misschien heb je iets verkeerd gedaan. ntango so osalaki eloko moko Maar oyo Bible ezali zegt in mabe Bible. me bible elobi eloko moko Als je iets verkeerd hebt gedaan, soki osalaki eloko moko ya mabe vraag hem vergeving. senga bolimbisi Hij is God van gerechtigheid. azali nzambe ya justice Hij zal jou vergeven. akolimbisa yo Dus Jezus yesu is boven in de rechterhand van de Vader. azali likolo na loboko ya Voor mobali jou mpo na yo en ik. na ngai Hij biedt voor jou. azali kobondela mpo na yo Dus maak je geen zorgen. yango komitumbisa Vertrouw op hem. pesa ye confiance Jij bent niet alleen. ozali yo moko Hij heeft gezegd, alobaki ik zal jou nooit verlaten. nakotika yo Ik jamais zal bij amen u zijn. nakozala na elongo na yo En in Johannes hebben we gelezen, na yohani hij totangi is gegaan akendaki plaats voorbereiden. kobongisa esika Waar jij en ik epai ewapi ngai na yo hoorden te zijn. tokozala Halleluja. amen Prijs de Heer. tokumisi nzambe Misschien heb je nog in de keels nog niet gemaakt in jouw leven. ntango mosu nano osali shwa te na bomoi na yo Deze woorden kan zijn voor jou. Oh, is gewoon een slogan. liloba oyo epai na yo ekoki kozala ta mosusu Bewijs dat je begrijpt zelf niks van. ta mosusu exemple obi okoki ozokomprendre yango pe te Misschien je kan zeggen, oh, dat is flauwkoel, want ik snap helemaal niks van. ta mosu okoki koloba eza nango na sensi te Daarvoor nazokomprendre wil ik jou gewoon sporen. yango wana nalingi koencourage Als je geen keus heeft gemaakt, soki nano osala shwa te maak keus. sala shwa Kies Jezus mpona yesu in jouw leven na bomoi na yo als redder. azala motambusi Als redder. azala mobikisi Halleluja. amen Misschien wil je net vandaag ntango mosu olingi kosala yango lelo keus wil maken. kosala shwa Om deel te maken. mpona kosala part En in de laatste zijn voor de mensen die verwachtingen zouden hebben voor die plaats die worden voorbereid in de hemel. na liste ya bato oyo bazali na expérience ya Oh, maar zijn niet preparé. oyo bazali Oh, maar prépare preparé is plaats in de kolom. Je wil deel maken. olingi kosala part De eerste wat je moet doen, eloko olingi esengeli kosala geloof in Jezus Christus. kondima kati na yesu Geloof in Jezus Christus. kondimela yesu En geloof in hem kondimela ye is zo makkelijk. eza simple Als je zegt gewoon, soki olobi kaka ik wil ontvangen nalingi koyamba yo als mijn hier lokola mokonzi na ngai en mijn redder. mpe mobikisi na ngai Wat de Bijbel zegt, bote bible elobi door de belijden van je mond na oyo ozali koloba na monoko na yo en de geloof van je hart, mpe na kondima ya motema na yo je komt in de redder. mpe obikisana Halleluja. amen Zo simpel. ezali Zo simple simpel. ezali simple Ik spoor jou van nazali Jezus. koencourage yo ndeko na Maak ngai. keus in jouw leven. sala shwa na bomoi na yo Daarvoor wil ik voor u nog bieden. yango nalingi kobondela mpo na yo We zijn het einde. tokomi na suka Misschien heb je keuze gemaakt. ntango mosu osali shwa We willen keuze maken. obi olingi kosala shwa Hij staat op de deur. atelemi na porte Hij klopt. azali kobeta Hij wil de vrede geven in jouw leven. alingi kopesa kimia na bomoi na yo Die de mensen van deze wereld niet hebben. oyo bato na mokili bakoki kopesa yo Die niet de mensen van deze wereld kennen. oyo bato na mokili bayebi te Die wil aan jou geven. yango alingi kopesa yo Maar alleen als je keuze maakt. soki kaka yo osali shwa In hem te zijn. kozala epai na Met ye hem te leven. kovivre elongo na ye En God zal jou zegenen. nzambe akopambola In yo overvloed.
na abondance. Laten we bidden. Tika tobondela. Vader God, ik prijs u. Nzambe papa na Ik kumisi. prijs u voor de Andy heeft deze boodschap nog Na gehoord. kumisi na ndeko moko ayoki message oyo. Vader God, ik weet dat u heeft dat niet voor niks geweest doet. Na kumisi po ete otindaki liloba oyo mpo na pamba te. Dank u wel, want u heeft iemand gezegd deze morgen. Merci po topamboli ndeko moko na to. Vader God, ik geef u de ene die keuze wil maken. Na tiki ndeko alingi kosala choix. Help hen, Vader God. Ede ye nzambe na. En die ene die heeft de keuze gemaakt. Na oyo asali choix. Vader God, zorg voor hem. Papa na biso tika ete okipe ye. Laat u leven, Vader God. Tika ete bomoi na ye. Die heeft de belofte aan iedereen die aan u toe. Na bapromese nyonso oyo opesi epai na biso. Want uw woorden zegt. Po te maloba na yo Die ene die u heeft ontvangen. na ba oyo bandimi yo. U heeft ze de macht en kracht gegeven om kinderen van God te worden. Opesi bango puissance ya kokoma bana na Nzambe. En zo bied ik, Vader God. Ya boye nde tobondeli Nzambe. Vanaf nu kinderen van God mogen zijn. Po na kobanda sikoyo Omdat bakoma hij bana keuze na heeft Nzambe. gemaakt. Po te basali choix. Met jou te leven. Po bavive longo na yo. Dank u wel, Heer Jezus. Merci Yesu na biso. Niemand kan bij jou komen als je u niet aanraakt. Moko takoki koye epai no soki yo moko bengi. Dank u wel voor deze woorden. Merci po na Ik liloba. prijs u hiervoor. Tokumisi yo po na Ik yango. zeg mijn broeder en zuster. Na pamboli ndeko mwasi mpe mobali. In overvloed van u alles. Na abondance na nyonso. En de vrede. Mpe na kimia. En de voorspoedig. Mpe na Die boven ons verstanden kan. oyo ezali likolo ya bapense na biso. Laat dat aan iedereen van ons. Tika ete bandeko na biso nyonso eyeba kozwa place In Jezus' naam. na kombo na Yesu. Ik zeg aan iedereen. Na pamboli bato Een nyonso. fijne zondag aan iedereen. E na souhaite bino dimanche malamu. Ontvangen het in Jezus' naam. Liyamba yango na kombo na Yesu. Amen. Amen. We zijn gemeente Zout en Licht. Tozali église ya sel et lumière In Boom. na Bom. Onze samenkomst is altijd om 10 uur. 45. Chaque dimanche tobandaka séance na biso na 10h45. En we hebben onze activiteiten elke woensdag en elke vrijdag. Mercredi tozalaka na cellule prière pe jeudi jour à bagène. En door de omstandigheden zoals iedereen weet. Mais mpo na bacirconstance oyo ndenge moto nyonso ayebi. Deze zondag en een paar zondagen nog komt, we zijn niet samen door die ontwikkeling van de coronavirus. Dimanche oyo na dimanche ezali koya tokosangana te mpo na kolandisama na basituation toali kovivre ya maladi ya corona. Maar we prijzen hier door de nieuwe technologie. Tokumisi Nzambe mpo na niveau technologie. We zeggen altijd dat de kerk is naar jouw thuis gekomen. Tozali koloba chaque fois ete église eye na ndako na yo. Ondanks wat, Malgré nyonso. toch, je kan ons nog volgen. Mais okoki mpe kolanda biso. We prijzen hier ervoor. Tokumisi Nzambe mpo na yango. Dus maak je geen zorgen. Na yango komitungisa Elke te. zondag om 11 uur Chaque dimanche na 11h. hebben we onze live. Tozali na live. Om u te bemoedigen. Mpo na koencourager yo. Om mij te bemoedigen. Mpo na se encourager. En uw aanwezigheid Et présence na yo heeft betekenis in onze leven voor ons. ezali na Significatie. signification na bomoi na biso. God zegen. Nzambe apambola yo. En we zien tot voor volgende keer. Tomoni yo lisusu mikolo eza likolo. Fijne zondag verder. Dimanche malamu. Amen. Amen. Ontvangen in Jezus' naam. Yamba yango na kombo na Yesu. Amen. Amen.